Ik zit nu bij het graf van Elsa, de kat van de buren, die vorige week is overleden. En een stukje 10 meter verderop ligt mijn kat. Toch een beetje een familielid dat je verliest eigenlijk, hè? Het verdriet is groot bij Christy. Haar geliefde kat Lola viste ze gisteren dood uit de sloot bij de stoomboot weg. Ik heb haar hier gevonden. Ik denk dat ze van de wand af is gevallen, niet gezien heeft dat er een sloot was of iets dergelijks. Het leek in eerste instantie een stukje plastic en toen zag ik haar oortje. De boosdoeners zijn de hoge damwanden. Daardoor is het voor de katten bijna onmogelijk uit het water te klimmen. Maar dat is niet de enige zorg van de bewoners. De reden waarom wij dit levensgevaarlijk vinden is dat kinderen komen hier naar beneden fietsen en fietsen dan zo de sloot in. Al sinds de aanleg van de sloot in 2013 verzoeken de bewoners de gemeente om maatregelen te treffen. AT5 maakte vorig jaar al een reportage, maar ook dat mocht niet baten. De buurt komt nu zelf maar in actie. We hebben offertes opgevraagd bij een hekwerkbedrijf, om te kijken of we hier een hek kunnen plaatsen. En proberen dat dan uit eigen zak te betalen. Kosten €7.000. De gemeente betaalt volgens de bewoners geen cent. Het is niet zo dat ze het niet snappen. Ze begrijpen als er een kind invalt, ja, dat zou ik ook doodeng vinden. Punt. Maar ze maken er geen geld voor vrij? Ja, kennelijk niet. Waar wachten we nog op? Er liggen nu 17 katten in de sloot en straks is het een kind. Er moet echt wat aan gebeuren.